Nou, Hey. goedemorgen. Isa, goedemorgen. Welkom bij RTV NOF. Ja. Hij had nog een beetje zin hoor. Ah, nog dan. Leuk man. Ja, om Saturday weekend te beginnen. Ja. Lieke me hartstikke mooi. Mooi Sa. Ik ben helemaal niet wat voor programma je hier had. We beginnen bij de redactievergadering. Hartstikke best. Geef het even. Deze week is het Savier. De dag dat de nog burgemeester van Achterspelen, Oebele Brouwer, een dag meirint bij RTV NOF. De burgemeester had al verskate stageplakken hoorn, maar voordat de fot gaat, wilde deze nog dwan. Goedemorgen alle jaren, we gaan Oele Brouwer hier Joet. En we hebben al een paar items klaar. Ze geeft Matteo van een beetje om 1 uur naar Hendrik Heida in Dokkum. Die had een nier doneerd aan een vrouw in Brabant. Oebele, Jogin Joet, mij, Isa en Davy gaan naar de Sendspiraten. Dat zijn de vrolijke strijders in Droegeham. Daar gaan om jou te zien hebben een afspraak. Maar dan kan je verder straks nog wel even met Isa zijn afpraten over de insteek van het item. Wat voor vragen je zelf kennen. Ja, dolle. Doe. Nu had je een idee van, nou, daar zou ik misschien mee beginnen. Dat is misschien een... Nou ja, ze krijgen hele drokke weekenden. Dus je komt alles bij elkaar samen met Chris en Art en Nij. Ja. Dat is voor hun een heel spannende tijd. Een tijd van een soort muziek, mensen die binnen hobbelen, olieballen enzovoort in, glühwein. Dus ik wil even benieuwd hoe zij daar naartoe hebben. En na een goede taarrieding is het tijd om onderwijs te gaan naar de Sendpiraten, de vrolijke strijders. Hoi Isa. Isa. Oebele. Hoi Isa. Ik zie al je bekende gezichten. Oebele. Hi, ik ben Oebele. Een Bietse burgemeester die scoort oorlogs in oranje koek. Ik moet steeds een beetje journalist af en toe ook wel, joh. De fiets het er wel ouder. Ja, dat mag ik. Ja, je hoort net, maar mooi hè. Ja, we zijn bij de vrolijke strijders. Hier toch, want altijd dag. De fysiekjes die streamen binnen. Al die mensen die prachtige muziek hebben van Henk Wijngaard. Kijk, gaan we meevoet hebben hier. De fysieken komen in het bloed en met trok in. Want je hartje naar de vrolijke strijders. Na een bakje koffie en een gezellig praatje moesten we overgaan tot het echte werk. Wat vies nou het mooiste? Is dat om het voor het dorp te doen of bij de club of de muziek? Wat vies nou? Nou, dat vind ik echt het allermooiste om te doen. Nou, in feite is dat... Nou, dan gaan we die kant op. Ach, Laten we de bol inpakken en dan is het tijd om te monteren. Wat vind je dit leuk? Ja, Waarom op de redactie? Zo brouwen journalist willen willen of toch wat oors? Het interviewen, als ik het zelf vond ik ook goed aangaan. Nou, zo. Du hast het me goed geleerd, want du hast me vaak interviewd. Nou, dat zei ik tegen hem. De antwoorden die hij ja maakt, die moet kwart wezen, maximaal 30, dat die goed. Het wie ik wel een noffelijk in om te interviewen. Hij wie net wie het weinig, maar hij wie wel aardig geconcentreerd. Je bent natuurlijk tot januari nog burgemeester. Ja. Heb je nou ook zoiets van, nou misschien wil ik wel het journalistieke vak in? Nee, ik had de Vlietenweken had ik dus jet, hè, dat de rugbank mij onbeveelt om de strafrechten te doen. Dat wordt voor de laatste zo'n 8 jaar mijn toekomst. Daar begin ik in april mee. Het is wel zo even succes leuke dingen, het podium, maar wat dan ik, dat vind ik wel heel erg mooi. Dat zal in die orenvak het oorswijzen. Maar mijn focus lijkt echt weer de juridische inhoud voor de laatste tijd. En daarmee dus ik wichtig wijzen voor de Friese gemeenschap. Nou, dit was de hele dag wel, ja, of net? Dat is toch heerlijk?